Oh, even zien. Stekers 14 en 15, 80. Ja, steeds. En een kanon. Ja, dit is op lijn, hè. Dat is het dek. Die is eigenlijk elke keer erbij. Dat is een grote maat natuurlijk. Hoe kom je hem daar aan? Ja, die hebben we zelf maken, hè. En we laatst keer een kabetbus kopen met tank van een compressor en zo hebben we dat niet. Zo, hier man, de man van het veld natuurlijk, hè. Dat is die man. En die kan heel goed soep, maar het ziet er mij mee maar in. Ja, wat? Waar zit hij? Hebben we daar Jappie Commando? Ja, dat is Jappie Commando, shit, maar dan gaat de Friesland moet zo. We gaan lekker soepje, daar krijg je mij wat van. Want we drokken shit, maar denk wat dit nou, hè. Ik maak zal dit nou niet voor de jongenskleding, maar dat is een goed idee, hè? En best hast al lang de voorbereidingen in? Ja, we zijn 4 dagen bezig. We samen met Lennart even, die zei, we moeten een voorbereiding gaan. Nou, we gooien even met palletsdel. Meeker had een beer, hij moest jongen volgens mij. En een mooi soepje erbij. Nou komen we weer de duivel terug, hoop ik.